Ik ben Rijntje haar sokken even aan het uitkammen. Er zitten wel iets mokplakjes in. Ik zal wel zien dat we wat vinden kennen. Zoals hier. Een mini plakje. Dan zullen we straks even wat zalf op doen. Zo, een beetje zalven erop. En dan vul ik even in de sok wat er nog meer zit. Maar hieronder, dus dat denk ik net, misschien zo, zit misschien een beetje, wel een beetje op. Zo. Goed op de huid. Er zit wel een heel iets beetje. Maak een beetje op. Zo. Nou, op die manier ga ik alle sokken even langs. Zo kan wel een schilvers eruit. Het lossen. Ik zal hier eens even zien letten wat hier zit. Dat is de spoor. Zo'n overblijfsel van een 10. Hier zit ik zo in. En op de binnenkant, daar, het griffelbeentje. En dan hebben we nog die. Dus vroeger hier 4 tjen. 1, 2, 3, 4. Hier zit ik in. 4 en de hoef 4. Zit ik 1, 2, 3, 4 en 5. Dus dat is geen mok. De sok is een beetje weird omdat ik krijg erin, hè. Het zon is wat vochtig. Nou vul ik even dat er nog wat zit. Beetje. Oh ja. Heel braaf. Het lijst van de miggen. Dus ja, dit zijn mok schilvers. Vul ik weer even. Nou, daar zit wat, nog een plakje. En ik daar de korstjes al krijg. Senna? Ik ken niks. Ik ken niks.
Echt net. Nou, misschien kan ik wat ouder hebben. Op een of andere manier vinden honden dit lekker. Nee, sorry Senna, ik krijg er niks aan. Misschien een heel iets stukje. Een mini stukje. Zit. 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 Poot. Yes. Dat is alles, sorry. Salve. Hé, dit is vet Senna. Hier zit een heel iets beetje. Oh, braaf. Doe het op de huid. Nou, hier zit net meer in. Nou, zo kan ik het achterik dan, maar dan maak ik even 2 handbroeken, dus kan ik even net filmen. Wat is er, Senna? Wat is er? Wat is er? Is het zo lekker? Hé, is het zo lekker? Goed gedaan, Rijntje. Zo, flits weer uit. Nou, zet ik die achterbeen nog even aan. Nou, ik heb het opdienen. En nou moeten we het even bijhouden. En dan hopen we dat het oergeet. Hier zit een iets plakje. Nou. Zo doen we dat dan wat. Nou, maar eens weer naar buiten. Hey.